Ja, goedenavond allemaal. We staan hier bij de Rode Loper tijdens de premièreavond van Circus Muk 2023. Het is alweer bijna 3 jaar geleden dat Circus Muk kost doorgaan. Ik hoef niet u te leggen waarom dat was, maar we gaan vanavond eens even kijken of de pielhazen, pielezinnen en al die andere vastelavondsvierders er weer zin in hebben. Ga er mee! Ja, wie we hier ook hebben, is dat kerstverse trio. Prins Daan en zijn adjudanten Koen en Bas. Prins Daan, na 3 jaar weer Circus Muk. Heb je er zin in vanavond? Ik heb er heel veel zin in vanavond. En waar gaat het meeste zin in? Nou ja, ik huurde dat het echt een goede muk is, dus ik heb heel veel zin in de voorstelling, maar ik heb ook altijd wel zin in de afterparty. Ook de afterparty, maar dat is Olly wel toevertrouwd, of niet heren? Ik neem aan dat we daar gaan merken. Dus als je er niet bij wacht, heb je het gemist. Sinds een paar jaar verzorgt ook een trio een act. Hoe is het dan met spanning? Gaat dat lukken? Ja, we moeten nog even wat oefenen, maar ja, dat komt wel goed. Goed, het is nog een half uur tot aan de voorstelling. Veel schik, jongens. En ik zou je zeggen, de limousine heb ik gezien, hè? Helemaal goed, veel plezier. Dankjewel. We zitten in de limo, want we hebben uitgepakt hè, met de pielhaas. Hoe is dat om dit mee te maken? Wie mag het woord geven? Joris. Ja, Joris. Nee, ja, dit is fantastisch. Dan ben je hier zo vuur te mogen rijden op het Schouwburgplein. In de Schouwburg voor de eerste voorstelling van Circus Muk. Nou, helemaal goed. En Chris, jij hebt nogal veel metgemaakt in de vastelavond. Ja. Boerenbruutje geweest. Maar dit is uniek, hè? Ja, dit heb ik ook nog nooit meegemaakt. Dat was niet toen ik boerenbruut was. Daar heb Bjorn toen niet mee geregeld. Nee. Dat was toen niet. Nee, dat was toen niet. Nee. Nou goed, met terugwerkende kracht nou wel geregeld. Wat verwachten vanavond van Circus Muk? 3 jaar hebben we het eigenlijk niet gehad, hè? 2020 was de laatste keer, dus nou 2023. Wat zijn de verwachtingen? Ja, de lat ligt hoog, hè? 2 jaar de tijd voor de voorbereidingen. Ja. Ja, het kan alleen maar geweldig worden, toch? Het kan alleen maar geweldig Het wordt worden. hoe dan ook een mooie avond. Prins Bart, of niet? Bert. Bert of Bart? Ja, Bert. Bert, oh Bert, allemaal goed, van de pielhaan. Zeker. Heb je er zin in vanavond? Ja, zeker. Zeker. Want voor O is het natuurlijk helemaal nee, hè? Want Prins, dat zien we maar 1 keer. Waar hoopt op vanavond? Een beetje bier en veel plezier. Ik denk dat dat kan lukken. Ja, toch? Veel schik, hè? Ja, dankjewel. Komt goed. Toch, jij ook veel schik, hè? Oh, we worden aan de kant genomen, allemaal vers hier. Ja, dankjewel. Ja, toch veel schik, hè? Ja, goed zo. Ja. Het gaat allemaal kei spontaan, zoals dat gaat op de Rode Loper. Hoe is het met Olly? Ja, fantastisch. Ja, Fantastisch, daar hebben we zoveel zin in. Ja, ik huur, je hebt geoefend om het Vengots praten. ja. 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 Ik huur op de achtergrond, Olly, liedje ook al. Ja, mooi liedje toch? Wat verwachten jullie vanavond van Muk? Van alles. Humor, mooie dans, diepzinnige... Ja, alles. 3 jaar opgekropte culturele frustratie die er in ene knal uitkomt. Ik hoop dat jij helemaal gelijk krijgt, ik denk het wel. Veel schik. Dankjewel. Goed zo. We hebben hier karklingels. Muk er hier lekker bij. Gerbert Loeven, wat verwacht jij na 3 jaar geen Muk? Weer van Muk? Heel erg veel. De verwachtingen zijn hoog gespannen. Ja, en waar zit die verwachting dan in? Kunnen we dat vertellen? Ja, in de artiesten met name. In alle artiesten. Waar verheugt nou het meeste op? Op wie? Op onze dochter. Oh, die dochter. En die doet met, denk ik. Ik was het bijna vergeten. Ja. Bij Disney, denk ik. Oké, nou veel schik. Maak er een fijne avond van, hè? Ja. Ik zie dat je moeite hebt gedaan, want er is een dresscode vanavond. Ja. En vandaar de rode schoentjes, denk ik, of niet? Er waren rode schoentjes en de rode oorbellen. Nou, dat kan niet misgaan. Veel plezier vanavond, hè? Dankjewel. Hier op de Rode Loper. Alprins van de Zoepneus, Bert. Prins van de Zoepneus. Een paar jaar Dat geen... is de laatste zien, hè, van de Zoepneus. Nee, maar een paar jaar geen Muk. Nou wel weer Rode Loper uitgerold, onder andere vrouw. Schitterend, hè. Heb je er zin in? We hebben er bierstig veel zin in. En wat verwacht je ervan, Bert? Een schitterende show waar we allemaal al jaren naar uitkijken, dus ik ben benieuwd. Nou, ik zou zeggen, ga ervan genieten. Ga een prachtige jasje aan. Ja. Je ziet er goed uit, jongen.
Super! Super, super, super! Helemaal goed! We hebben natuurlijk heel veel belangrijke gasten. Maar het belangrijke en hele belangrijke, welkom Mario en Alt-Vorst, Alt-Prins Huub. En Alt-Vorst. Ja, dat had je al gezeten. Ja, ja. Beetje samenvorst. Hé, maar Huub, luister eens even. Ja. 3 jaar muk moeten missen, 2020 voor de laatste keer en nou is het wel zo niet. Ja, voor mij maakt het niks uit, hè. Ik heb het eeuwige leven. Jij hebt het eeuwige Ja, leven. dat bedoel ik, dus dan maakt de zaak uit. Oh. Of over 20 jaar er ben, of voor 30 jaar er ben, dan moet ik alleen de Rodi nog even nadenken hoe ik het er op mijn goed zag, want dan weet ik misschien al niet Nee, meer. oké. Maar even serieus, wat verwachten we vanavond? Ik verwacht gewoon de knallenavond weg. Een grote? De knallenavond. Een knallen. Leg jij Mario. Wat een keileuk nog. Nou, ik wens jullie heel veel schik, maar dat moet goed komen. Ik zal goed komen. Goed zo, veel plezier. Bedankt je Prins Christen. Ik begin Gries te worden, dankjewel. Mooi, mooi. Ze komen daar zelfs dansend hier over